Het was een bijzonder initiatief. Een dorpssupermarkt uitgebaat door enthousiaste inwoners van Borselen. Maar na een jaar valt alsnog het doek. Door gebrek aan enthousiasme. De mensen van de winkel willen niet voor de camera reageren, maar laten wel weten dat maar 30% van de leden van de coöperatie hier boodschappen deed. En dat is niet genoeg om de winkel open te houden. En verder in deze Zeeland nu. Nieuwe wachtkamer voor meer veiligheid. En dit historische moment is 80 jaar geleden. Goedenavond. Het begon vorig jaar als een veelbelovend initiatief. Toen de buurtsuper in Borselen de deuren moest sluiten, namen dorpsbewoners de supermarkt over en hielden hem zo open. Maar een jaar later valt uiteindelijk toch nog het doek. Nu is de winkel nog open, maar 29 maart valt het doek voor buurtsuper Borselen. Zo komt er na een jaar en een dag een einde aan een poging om een buurtsuper voor het dorp te behouden. De opening was een feestelijk moment. De supermarkt werd een coöperatie waar mensen lid van konden worden. De winkel kreeg 3 betaalde krachten en daarnaast waren er vrijwilligers die hielpen de winkel draaiende te houden. De mensen van de winkel laten schriftelijk weten dat maar 30% van de leden van de coöperatie boodschappen deed bij de winkel. En dat is te weinig. En toen er nieuwe vrijwilligers nodig waren, leverde een nieuwe oproep ook te weinig op. Toen de omzet terugliep, hebben ze besloten te stoppen, zodat er geen schulden zouden komen. Maar dat was wel een ingrijpende beslissing. Ik heb mensen uit het dorp gesproken die toevallig hier net een boodschap kwamen doen en die balen dat de winkel weggaat. Want daarmee verdwijnt ook de laatste mogelijkheid om boodschappen te doen op het dorp. De dichtstbijzijnde winkels zijn nu in Heinkensand of thuis laten bezorgen. En volgens een van de dorpsgenoten is dat ook de reden dat deze winkel nu verdwijnt. Dat mensen daar al te veel aan gewend waren toen die openging. Het bestuur van de winkel zegt de komende tijd alles netjes af te willen handelen. Dat de poging om een buurtsuper voor het dorp te behouden op deze manier eindigt, vinden ze ontzettend jammer. Voor het dodelijke schietincident in september vorig jaar bij Vlissingen is een verdachte aangehouden. Een 33-jarige man uit Vlaardingen. Bij het schietincident kwam een 28-jarige man uit Goes om het leven en raakte een 51-jarige man uit Mexico zwaar gewond. Wat de betrokkenheid van de verdachte is niet duidelijk. De politie sluit meer aanhoudingen niet uit. Volgende week besteedt het programma Opsporing Verzocht aandacht aan deze zaak. Personeel van Douw in Terneuzen en Yara in Sluiskil is gevraagd vandaag, morgen en zaterdag zoveel mogelijk thuis te werken. De 2 chemiebedrijven houden er sterk rekening mee dat klimaatactivisten van Extinction Rebellion actie komen voeren. Ook Cargill in Sas van Gent zou een mogelijke protestlocatie zijn. Extinction Rebellion wil zelf niet reageren op het nieuws. Wel kondigen ze op hun site Operatie Storm aan voor deze dagen. Met verschillende acties op verschillende plaatsen willen ze aandacht vragen voor het klimaat. Deze week is het 5 jaar geleden dat de eerste coronabesmetting werd geconstateerd in Zeeland. Het was de start van een periode met onzekerheid en aanpassen. Ook voor Zeeuwse politici betekende dit aanpassen aan een nieuwe werkelijkheid met digitaal vergaderen en 1,5 meter afstand. Het was een verschrikkelijke tijd voor heel veel mensen en het was voor ons als Provinciale Staten ook heel lastig om het bestuur te controleren op een goede manier. Vergaderen tussen de plastic schotten of digitaal in plaats van in de Statenzaal. Of in studio A58 in Middelburg met veel ruimte tussen de stoelen. 5 jaar geleden waren dat de maatregelen die de Zeeuwse politiek nam om door te kunnen vergaderen. Maar het bleef behelpen. Ik vond het zelf persoonlijk een stuk minder. Omdat je en ver uit elkaar zit en het digitale, ja, dat vind ik sowieso voor het politieke debat eigenlijk funest. Omdat ik wil elkaar in de ogen kijken. Ik wil zien wat de reacties zijn op mijn betoog of op wat wij inbrengen. En dat mis je allemaal als je achter een camera zit of als je ver uit elkaar zit. Je kon mensen bijna niet ontmoeten. Discussies met bevolking, met achterban, dat was natuurlijk nauwelijks mogelijk. Ik ben blij dat we nu gewoon weer iedereen kunnen ontmoeten en discussies voeren. En gewoon ons werk kunnen doen als volksvertegenwoordiger. En dan waren er nog de maatregelen waar iedereen mee te maken kreeg. Coronatests, lockdowns, de avondklok en de oproep om je te laten vaccineren. Hoe kijken de Zeeuwse politici daar 5 jaar later tegenaan? Je ziet dat het in mijn ogen een gehoorzaamheidstraining was. De maatregelen werden steeds zotter. En hoe zotter de maatregelen waren, hoe meer mensen die gingen opvolgen. Wat ik zelf heel ingewikkeld vond, is de drang vanuit de overheid om bepaalde maatregelen doorheen te drukken als het gaat om
bijvoorbeeld vaccineren, je persoonlijke integriteit van je eigen lijf. Ja, die drang die heeft volgens mij zwaar negatief uitgewerkt. Nee, ik denk dat dat op zich wel een van de onderdelen is die je gewoon op zo'n moment doet. Dat pak je aan en ja, of het dan wel of niet een tandje meer of minder had gemoeten, dat kun je achteraf makkelijk zeggen. Maar ik denk dat het op zich op dat moment wel correct was. En ik praat erover verder met politiek verslaggever Marcel de Kranen. Ja, Marcel, we zagen net 3 statenleden, maar een van die hoofdrolspelers landelijk was natuurlijk toen de minister van Volksgezondheid Hugo de Jonge. Nu hier waarnemend commissaris van de Koning. Heb je hem nog kunnen spreken? Nee, ik heb het wel gevraagd, maar Hugo de Jonge laat via zijn woordvoerder weten geen vragen meer te willen beantwoorden uit die coronatijd. Hij zegt, ik heb nu echt een heel andere rol als waarnemend commissaris van de Koning in Zeeland. Ja, duidelijk antwoord. Wat betekent zijn rol, betekent zijn functie toen voor de Zeeuwen nu? Nou, Hugo de Jonge is in die tijd best wel omstreden geraakt. Hè. Er zijn mensen die heel fel reageren op hem op social media als er iets over hem wordt geschreven. En het is eigenlijk wel de vraag, zou hij wel een goede, blijvende commissaris van de Koning zijn? Dus als, en ik moet zeggen als, want we weten niet zeker of hij heeft gesolliciteerd, maar als hij dat zou willen worden en zou solliciteren, dan zal die commissie waarschijnlijk ook wel meekijken naar zijn optreden toen. Ja, dat gaan we ongetwijfeld de komende maanden merken. Marcel, dank je wel. Ziekenhuis ADRZ in Goes heeft een nieuwe wachtkamer voor de spoedeisende hulp. Niet zonder reden, want het moet de veiligheid van het personeel verhogen. Door de wachtkamer groter te maken zitten patiënten minder dicht op elkaar en worden ze ook minder snel agressief. Applausje voor De nieuwe toegang naar de spoedeisende hulp werd vanmorgen feestelijk geopend. Maar de reden dat die nodig is minder feestelijk. Het ziekenhuis heeft vaker te maken met agressieve patiënten. Door de dubbele deuren kunnen die niet meer zomaar de afdeling oplopen. Alcohol, drugs is ook vaak in het spel. En dat zien we helaas ook in Zeeland. En we moeten gewoon onze zorgprofessionals beschermen. Maar ook onze patiënten die ook gewoon nog zorg krijgen. Die op dat moment op onze afdeling liggen. De nieuwe wachtkamer is groter, zodat patiënten meer ruimte hebben en er rustig kunnen zitten. In de hoop minder agressie op te wekken. Daarnaast hangen er ook camera's. Vroeger zeiden we het hoort erbij. We vinden dat het er niet meer bij hoort, zeg maar. Ja, je komt naar je werk om voor mensen te zorgen. En uiteindelijk wil je gewoon met een goed gevoel naar huis gaan. De komende 2 maanden wordt nog de medicijnruimte en het achterste gedeelte van de spoedeisende hulp zelf aangepakt. Het UCR in Middelburg heeft vanaf volgende maand een nieuwe dean. Gerda Andringa neemt dan het stokje over van chef Smekens, die de functie tijdelijk waarnam. De nieuwe decaan is geen onbekende voor het University College. Andringa is al 15 jaar verbonden aan de instelling als hoogleraar. De laatste jaren was ze daar ook onderwijsdirecteur. Onder haar leiding vernieuwt UCR haar onderwijsaanbod in de hoop meer studenten aan te trekken. Vorige maand maakte het UCR bekend te gaan reorganiseren en bezuinigen. Een historische dag in Ede. Precies 80 jaar geleden zette koningin Wilhelmina na bijna 5 jaar oorlog voor het eerst weer voet op Nederlandse bodem. Door een over met meel getrokken streep op de grens haar land weer in te stappen. En dat werd vanmiddag herdacht op, hoe kan het ook anders, het Koningin Wilhelminaplein in Ede. Graag geef ik het woord aan onze burgemeester van de gemeente Sluis, mevrouw Marga Vermu. Vandaag staan we hier samen op historische grond. Precies 80 jaar geleden, op 13 maart 1945, zette koningin Wilhelmina na 5 jaar ballingschap weer voet op Nederlandse bodem. Laten we, net als Wilhelmina destijds, met moed en vastberadenheid blijven bouwen aan een vrij, vredig en verbonden Nederland. De oorlog, de onderdrukking, het onrecht en daarom de strijd voor vrijheid, die is niet ten einde. Die gaat door, ook nu, in 2025. En in Ede staat voor ons Anke Tannihatou. Ja, Anke, de officiële herdenkingsplechtigheid is daar inmiddels achter de rug. Maar even een geschiedenisles. Wat gebeurde daar nou precies 80 jaar geleden? Ja, op 12 maart is koningin Wilhelmina
in het diepste geheim van Londen naar Brussel gereisd. En ze wilde door naar Nederland. Maar ja, de geallieerden waren toen de baas. En die hebben haar dat van strengste afgeraden. Van, dat moet je niet doen, want het is te gevaarlijk. Kijk, Zeeuws-Vlaanderen was bevrijd, maar in een groot deel van Nederland was het nog gewoon oorlog. Maar ze hield voet bij stuk. Ze moest en ze zou naar Nederland. En vooral naar dat zwaar getroffen gebied Zeeuws-Vlaanderen. Want hier waar ik nu sta, stond 80 jaar geleden geen huis meer overeind. Geen steen meer. Alles was kapotgeschoten. Dat zie je ook in de beelden. Dus ze wilde dat troostbezoek aan Zeeuws-Vlaanderen gaan houden. En toen is ze dus inderdaad op 13 maart, vandaag 80 jaar geleden, over die meelstreep, die met meel getrokken streep van Maldegem naar Ede, daar is ze overheen gestapt. Ze heeft volgens de overlevering een traantje weggepinkt. En zo kwam ze dus voor het eerst na 5 jaar ballingschap weer op Zeeuwse bodem, op Nederlandse bodem. Ja, behalve de herdenking vandaag staat Ede de komende dagen ook nog in het teken van die 80-jarige herdenking van dat bezoek. Het wordt zelfs helemaal nagespeeld, begreep ik. Ja, er is een soort een schouwspel, een toneelstuk gemaakt. Alles wordt nagespeeld. Dus ook de tocht van Maldegem naar Ede. Met allerlei voertuigen en alles aangekleed in die tijd. Dus dat ze over de streep stapt. Wilhelmina, dat is natuurlijk een acteur die dat doet. En wordt ze opgewacht door de commissaris van de Koning. Dat was toen de commissaris van de Koningin. En nu is dat gewoon geen acteur, maar Hugo de Jonge die daar dan staat. En dan gaat de tocht verder naar andere Zeeuws-Vlaamse dorpen die ze toen in die tijd ook heeft bezocht. Dus het is niet alleen Ede wat in het teken staat van die 80-jarige grensoverschrijding, maar ook eigenlijk heel West-Zeeuws-Vlaanderen. Er zijn allemaal toertochten, wandeltochten, tentoonstellingen. Tot en met zondag is er van alles te doen op dat gebied hier. Anke Tanniatou vanuit Ede, dankjewel. Het was een wisselende dag met hier en daar een regen of zelfs een hagelbui. Met 8 graden was het ook aan de frisse kant. En vannacht kan het licht gaan vriezen. Morgen start met nog een buitje in de ochtend, maar daarna steeds meer zon. Maar met 8 graden nog wel fris. Het weekend is nog steeds zonnig, maar ook nog steeds fris. Vanaf volgende week pas gaan de temperaturen weer omhoog. En tot slot nog even dit, want de stroomstoring gisteren op Zuid-Beveland en op Schouwen-Duiveland herinnerde veel mensen eraan dat ze een noodpakket in huis moeten hebben. Maar de winkel die ze verkoopt kon gisteren de deuren niet openen. Waar liep u tegenaan? Nou, letterlijk en figuurlijk tegen deze deur. Want dat is een elektrische deur en die wilde dus niet open. Niemand kon winkelen, zelfs ik niet. Dus, einde verhaal. Nee, helemaal niet het einde verhaal. Want meer hierover kan je vinden op onze social media kanalen. Zoals Facebook, Instagram en TikTok. Ja, de keuze is reuze. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele mooie avond.